We zijn hier in mijn kerstgedeelte, wat ik ieder jaar opbouw. En dit doe ik al een jaar of 15. Eerst in de kamer begonnen en toen later hier in de Seer. Ja, zoals jullie kunnen zien, het wordt steeds groter, steeds meer. Nou, het is in de huiskamer ontstaan, heel eenvoudig, met een paar huisjes. Het werden er steeds meer. Op een gegeven moment moest het bankstel aan de kant, de hele muur stond vol. Tot op een gegeven moment, het werd zo gigantisch, toen zijn we naar de Seer verhuisd. En in de kamer staat alleen de kerstboom, dus meer is genoeg. Ik ben 3 weken bezig, eerst stellage opbouwen. Ik heb heel veel bananendozen, die heb ik op de zolder uit elkaar gehaald. Die moet ik nu weer in elkaar plakken. Dan als die staan, dan gaan we boven op die dozen witte vilt op plakken. Dat is voor de sneeuweffect. En rondom de dozen en om de muren komt dan grottenpapier. Dat moeten we allemaal aan elkaar plakken. En zo creëren wij een berglandschap, zeg maar. Het is de bedoeling dat alles blijft staan tot minimaal 1 februari. Ieder jaar dan begin ik met afbreken. En dan gaat alles weer in dozen en dan gaat het weer naar de zolder toe. Op het eind van het jaar ga ik weer eraan beginnen. Dus het is gewoon een hobby. Uit de hand gelopen hobby.